Bosbeheer betekent geduld hebben. Een nieuwe boom is niet 1, 2, 3 zo'n 20 meter hoog. Het fraaie is dat er door bosuitdunning veel meer groeit dan alleen maar bomen. Dus het geduld wordt wel beloond. We komen van het dode bos naar het levende bos. Een ander type levend bos. Want als je goed kijkt zie je daar ook grove dennen staan. Daar zijn we ook in een dunne gegaan en dan zie je de eerste ondergroei alweer komen. Dus als je dat bos blijft dunnen en je zou in tijd een 40, 50 jaar verder denken, dan gaat een bos er zo uitzien. Hier is ook gedund, hier is ook met grote machines gewerkt. Maar het beeld wat we uiteindelijk voor ogen hebben is duidelijk zichtbaar. De soorten nemen hier toe. Haagbeuk, els, hazelaar, prachtige eiken die hier ook helemaal vrijgesteld kunnen worden. Nou, daar gaan wij proberen, en daar zijn wij ook heel hard mee bezig om het beheer eigenlijk ook maximaal te laten plaatsvinden. Ik ben aan het zoeken naar die gang die gemaakt is door die machines, maar ik zie hem nergens terug. Nou, dat is ook de kunst van het beheer. We hebben hier de machines die groot en lomp kunnen zijn. Ja, dat ziet er soms ook enorm uit op het moment dat wij aan het werk zijn geweest. En kaal. En kaal, maar door de jaren heen verandert die plek weer door een prachtige plek waar kamperfoelie, waar varens, waar dood hout omvalt en blijft liggen. En wat uiteindelijk weer een nieuwe plek is voor weer een nieuw organisme wat daar kan leven. Dit zie je ook allemaal greppels. Ik vertelde zo straks dat ze eigenlijk goed waren voor bodemverbetering. Hier is het goed geweest om juist water af te laten. We staan hier in een nattere deel van het Weerterbos. En dat geeft ook eigenlijk aan dat je hier ook water hebt moeten aflaten voor het stukje bosbeheer wat hier in het verleden heeft plaatsgevonden. Het is dat ik geen zweverig type ben, maar ik zou zo willen knuffelen. Zo'n boomknuffelaar. Fantastische eik. Prachtig. Juist door ons werk vrijgesteld. Maar deze eik die heeft ook al wel wat jaren meer erop zitten als die grove den die hier staat. Hoe oud zou die zijn? Nou, deze die gaat toch zeker naar de 100, 120 jaar toe. En het mooie is, in de tijd dat hier die greppels gegraven zijn toen al eiken geplant om de grenzen aan te duiden. En dit zijn ook vaak juist dit soort type oude eiken die daar nog van overgebleven zijn. Het zijn echte landmarks. Echte landmarks, daar moeten we nog jaren zuinig op zijn. Prachtige bomen. Eén spar is gevallen, meerdere staan er op omkiepen. Dat laat je allemaal zo maar gebeuren? Dat laten we juist gebeuren. In een bos wat in evenwicht is, waar je dus straks helemaal met de vingers vanaf gaat, laten we juist het proces hun gang gaan. Hier is door de dennenkever hier die fijnspar aangevreten, is uiteindelijk afgestorven. En het dode hout wat hier op de bodem valt, is juist nieuw leven. Je ziet dat hier ook heel veel holenbroeders zitten, met name in dat staande doodhout. Maar het liggende doodhout is weer een volgende fase voor nieuw leven. Het rest van het bos groeit verder en dat is de kracht van het Weerterbos. Maar wel een levend bos. Een levend bos.